All right. We're going to get moving along here. I'm going too slowly. We gaan gauw verder, want ik ga veel te langzaam. All right, here we go. Oké, we gaan van start. 2 Kings chapter 4, verse 16. 2 Koningen 4, vers 16. And she said, "No, my lord, man of God, do not lie to your maidservant." In 4 vers 16 staat... Chapter 4, verse 16. 2 Kings 4, 16. Nou, er staat wat anders in mijn Bijbel. En hij zei, nee, mijn heer, man van God. Lieg niet tegen uw dienstmaagd. So Elisha promised her a son, Elia beloofde haar een zoon. and she's expressing some unbelief. En zij laat ongeloof zien. This is thematically connected to Genesis 18:12. En daar ligt een thematische verbinding met Genesis 18 vers 12. Therefore Sarah laughed within herself. Sarah lachte binnenin. Remember, she laughed at the promise of a son. Weet u nog? Ze lachte over de belofte van een zoon. Now, does everyone see that connection? Ziet iedereen die verbinding? When you do this, your connection should be clear and objective. Als je zulke verbindingen legt, dan moeten ze duidelijk en objectief zijn. If you share a connection with someone and they can't see it, Als je een verbinding wilt laten zien en iemand anders kan die verbinding niet zien, most likely you're forcing the issue. dan waarschijnlijk zit je dan je gedachten op die ander te leggen. Sometimes people go off the deep end with connections. Soms dan zijn er mensen die gaan er iets te ver op door op die They try to verbindingen. connect everything. Dus dan willen ze alles met elkaar in verband leggen. So it does take practice. Dus je hebt er wel wat oefening voor nodig. But in the examples that I'm showing, Maar in de voorbeelden die ik laat zien, hopefully you can see how objective and clear the connections are. kunt u hopelijk zien dat de verbindingen echt heel objectief en heel duidelijk zijn. If someone has trouble seeing the connection, En als iemand moeite ermee heeft om die verbindingen te zien, then you probably need to rethink it. dan moet je er misschien nog een keer over nadenken. Okay, let's continue. Oké, we gaan verder. Now listen to these two sentences. Oké, luister naar deze 2 zinnen. But the woman conceived Maar de vrouw werd zwanger and bore a son. en baarde een zoon. When the appointed time had come, Toen de vastgestelde tijd was aangebroken. of which Elisha told her. En waarvan Elisa tot haar gesproken had. Now listen to the passage in Genesis. En dan het gedeelte uit Genesis. For Sarah conceived Want Sarah werd zwanger. and bore Abraham a son En baarde Abraham een zoon. at the set time Op zo'n vastgestelde of tijd. which God has spoken to him. Waarvan God tot hem had Do gesproken. you see the parallel? Ziet u de parallel? The woman conceived, De vrouw werd zwanger. Sarah conceived, Sarah werd zwanger. bore a son, Ze baarde een zoon. bore a son. Ze baarde een zoon. When the appointed time, Op de vastgestelde tijd. at the set time, Op de vastgestelde tijd. Elisha had told her, Waarvan Elisa had God gesproken. had spoken to him. Waarvan God had gesproken. Clear, objective Een connection. heldere, objectieve verbinding. Okay, let's keep going. Oké, we gaan verder. Okay, 2 Kings chapter 4, verse 18. 2 Koningen 4 vers 18. Very simple. And the child grew, Toen het kind groot werd, Genesis 21:8. Genesis 21 vers 8. So the child grew. En het kind groeide op. These are thematic connections Dit zijn thematische verbindingen connecting these two die stories. deze 2 verhalen aan elkaar verbinden. 2 Kings chapter 4, verse 20. Dus 2 Koningen 4 vers 20. It says that the Shunammite woman's son died. Er staat dat de zoon van een Sunamitische vrouw stierf. Now this is very important. Dat is heel belangrijk. Genesis 22:10. In Genesis 22 vers 10. Before I go on, Voordat ik verder ga. remember thematic connections exist to show equivalence between people, places, and things. Weet u nog dat de thematische verbinding, die zijn er om een overeenkomst te laten zien tussen tijd, plaats en dingen. So far, the Shunammite woman equals who? Dus tot op dit moment, aan wie is de Sunamitische vrouw een Does everyone maakt ze see that? vergelijking mee? Ziet iedereen dat zij een verbinding maakt met Sarah? How many of you see that this is Adonai's idea? En hoeveel van u ziet dat Adonai dat heeft bedacht om het zo te doen? It's not Tony Robinson. Dat heeft Tony Robinson niet bedacht.
He has had the prophets speak these words Hij heeft ervoor gezorgd dat de profeten deze woorden hebben gesproken. in such a way that we can see the connections. En dat op zo'n manier hebben verwoord dat wij de verbindingen kunnen leggen. And clearly Sarah is connected to the Shunammite woman. En daardoor is het heel duidelijk dat Sarah een verbinding vormt met de Sunamitische vrouw. Now we're about to see another connection, En nu gaan we nog een andere verbinding zien, but it's not as clear. maar die is niet zo duidelijk. The Shunammite, but we've already seen how Isaac is connected to who? We hebben al gezien dat Isaac een verbinding maakt met wie ook alweer? No. Between these two Tussen stories, deze twee verhalen. who is Isaac connected to? The Shunammite woman's son, right? Isaac We all see maakt that, de right? verbinding met de zoon van de Sunamitische vrouw. Thematic connections exist to show equivalence between people. Er is dus thematische verbinding om een overeenkomst tussen twee mensen te laten zien. The Shunammite woman's son was born at the appointed time. De zoon van de Sunamitische vrouw werd op de vastgestelde tijd geboren. Isaac was born at the appointed En time. ook Isaac werd op de vastgestelde tijd geboren. So Isaac equals the Shunammite woman's son. Dus Isaac en de zoon van de Sunamitische vrouw, die zijn ongeveer gelijk. Adonai wants us to connect Isaac with the Shunammite woman's son. En Adonai wil dat wij die verbinding zien tussen Isaac en de zoon van de Sunamitische vrouw. The Shunammite woman's son dies. De zoon van de Sunamitische vrouw die sterft. Did Isaac die? En stierf Isaac. But Abraham took the knife to slay his son. En Abraham nam het mes om zijn zoon te offeren, te slachten. This is the connection we can make to that. Dat is de verbinding die we kunnen maken met het eerdere verhaal. The Shunammite woman's son literally dies, De zoon van de Sunamitische vrouw die sterft letterlijk. but Isaac almost dies. Maar Isaac sterft bijna. Let's look at another phrase. We gaan een andere tekst erbij pakken. The Shunammite woman asked for one of the attendants and a donkey. Ze zei, stuur mij toch een van de knechten met een van de ezelinnen. She said, hurry to the man of God and return. Zodat ik snel naar de man van God kan gaan. Daarna kom ik weer terug. When she was asked how was she doing, she said, it is well. Maar zij zei, het is goed. Now her son had died, Haar zoon was gestorven. and she was going to the prophet Elisha En zij ging naar de profeet Elisa. to pray for her son. Om te bidden voor haar zoon. So when she said it is well, Dus toen ze zei, het is goed, that is a statement of faith, is dat een uiting van geloof. right? Because her son is dead. Want haar zoon is immers gestorven. And someone says, how are you doing? En dan vraagt iemand aan je, hoe gaat het met je? She says, it is well. En zij zegt, het is goed. Her statement of faith. Dat is een uitspraak van geloof. Let's look what happens to Abraham. We gaan kijken wat er met Abraham gebeurt. She took attendants, but Abraham took 2 young men. Zij nam bedienden en Abraham nam 2 jonge mannen. She took a donkey, Abraham took a donkey. Zij nam een ezel en ook Abraham nam een ezel. It says that we will hurry to the man of God and return. Er staat dat ze snel in de haast naar de man van God gaat en terug zal keren. Abraham said, I and the lad will go yonder and worship, and we will return to you. En Abraham zegt, ik en de jongen gaan samen daar naartoe en wij komen terug om... Now als we in this terugkomen. one, the Shunammite woman is connected to Abraham in their actions. Dus in dit schriftgedeelte is er een verbinding tussen de Sunamitische vrouw en Abraham wat betreft hun daden. So we follow that. Volgt u dat allemaal? Okay, so let's keep going. Oké, dan gaan we verder. By the way, have you noticed how many connections there are between this Torah portion and the Haftarah reading? Is het u trouwens al opgevallen hoeveel verbindingen er al About niet 13 zijn so tussen far? het Torah-gedeelte en het Haftarah-gedeelte? All right, so clearly Adonai wants us to connect these 2 stories. Dus blijkbaar wil Adonai dat wij ook een verbinding leggen tussen deze 2 verhalen. Some of the sentences are even the same. Sommige zinnen zijn zelfs hetzelfde. All right, 2 Kings 4:25. Oké, 2 Koningen 4 vers 25. And so she departed and went to the man of God at Mount Carmel. Zo ging zij op weg en kwam bij de man Gods bij de berg Karmel. And the man of God saw her afar off. Het gebeurde nu toen de man Gods haar van een afstand zag. This is thematically connected to Genesis 22, 3 through 4. En dat is thematisch verbonden met Genesis 22 vers 3 en 4.
where Abraham and Isaac went to Mount Moriah. Waar Abraham en Isaac naar de berg Moria gaan, This is connected to Mount Carmel. legt dat een verbinding met de berg Karmel. And Abraham lifted his eyes and saw the place afar off, En Abraham sloeg zijn ogen op en zag de plaats al van veraf. just as the man of God saw the Shunammite woman afar off. Net zoals de profeet de Sunamitische vrouw al van ver zag komen. All of these beautiful connections En al deze prachtige verbindingen, with the intent that we connect these two stories. die hebben de bedoeling dat wij deze twee verhalen aan elkaar verbinden. The Shunammite woman versus the Akedah. De Sunamitische vrouw versus de Akeda. De These are two stories about, now, and then as you know, the Shunammite woman's son is literally resurrected. En u weet waarschijnlijk ook dat de zoon van de Sunamitische vrouw letterlijk weer opstaat uit de dood. Now listen to this. Luister goed. The Shunammite woman's son dies De zoon van de Sunamitische vrouw sterft and is resurrected. en hij staat weer op. Isaac approaches death's door. Isaac staat voor de poorten van de dood. It's as if he died. Staat net alsof hij was gestorven. His life is spared, Maar zijn leven wordt gespaard. which is a picture of resurrection. En dat is een beeld van opstanding. Isaac equals the Shunammite woman's son. Er is weer een verbinding tussen Isaac en de zoon van de Sunamitische vrouw. The story of the resurrection of the Shunammite woman's son is clearly thematically connected to the story of the binding of Isaac. Er is dus een overduidelijke verbinding tussen het verhaal van de zoon van de Sunamitische vrouw en de binding van Isaac. Okay, and again, this is Adonai's idea. En nogmaals, dit is het idee van Adonai erachter. So again, Adonai is. Dus I don't wanna nogmaals, Adonai schreeuwt het uit. He is saying, I want you to connect Isaac to the Shunammite woman's son. Hij zegt, ik wil dat jullie het zien, dat er een verbinding is tussen Isaac en de zoon van de Sunamitische vrouw. Now, normally when we try to interpret a passage, Normaliter, als we een Bijbelgedeelte proberen uit te leggen, we are told to not take the scripture out of context. dan wordt gezegd dat we de schrift niet uit zijn context moeten nemen. And by context, most people mean the immediate context of the passage. En als we het over context hebben, dan bedoelen de meeste mensen de schriftgedeelten die echt in de buurt staan, echt vlak erbij bij het gedeelte waar we het over hebben. Does everyone follow me there? Is iedereen er daar, volgt mij nog? But see, when you study thematically, Maar als je thematische studies maakt, Adonai has connections somewhere else in the Bible dan legt Adonai verbindingen met een gedeelte verderop in de Bijbel. that he wants you to see Dan wil hij dat je ziet, so that you can properly interpret this passage. zodat je dit schriftgedeelte zult correct kunnen begrijpen. Sometimes the context to understand one passage Soms is de context om één schriftgedeelte te begrijpen, is not in the immediate context, soms is die context niet in de onmiddellijke omgeving van dat gedeelte, but it's in the thematic context of something somewhere else connected to it. maar dan ligt hij juist in een thematische thematische verbinding in een heel ander schriftgedeelte. So what I want to suggest to you Dus ik wil jullie voorleggen, is that if we want to understand the significance of the story of the binding of Isaac, als we het belang willen begrijpen van het verhaal van de binding van Isaac, Adonai is pointing us to the Shunammite woman's son. dan wijst Adonai ons naar het verhaal met de zoon van de Sunamitische vrouw. Now remember at the beginning I asked you, how did the Jewish sages see resurrection in the story of the binding of Isaac? Weet u nog dat ik u in het begin van deze middag vroeg hoe de rabbijnen de verbinding zagen tussen de binding van Isaac en de opstanding? Because the story of the binding of Isaac, in the story of the binding of Isaac, he didn't die. Want in het verhaal van de binding van Isaac stierf hij immers niet. He didn't literally resurrect. En hij werd niet letterlijk opgewekt. And yet the rabbis saw death and resurrection in the story of the binding of Isaac. En toch zagen de rabbijnen dood en opstanding in dat verhaal van de binding van Isaac. How many of you see where I'm going? Hoeveel van u heeft al door wel Put your waar hand kant up ik high. op wil?
Doe je How hand many maar of you omhoog. see how many of you can see how the rabbis saw resurrection in the story of the binding of Isaac? En hoeveel van u kunnen nu begrijpen hoe de rabbijnen de verbinding zagen tussen hoe Let's- die de all dood right. en opstanding zagen in dat verhaal van de binding van Isaac. So we'll keep going because I know everyone doesn't see it, but some of you see it already because of gaan- these We connections. gaan nog even door, omdat misschien nog niet iedereen het ziet, maar ik weet dat een aantal van u het al wel begrijpt. Why does Adonai have so many connections between these two stories? Waarom heeft Adonai zoveel verbindingen gelegd tussen deze twee verhalen? What does he want us to see? Wat wil hij dat wij zullen zien? Why all these similarities between these two stories? Waarom al deze overeenkomsten tussen deze twee verhalen? We already talked about the number one principle for thematic connections, to show equivalence between people. We hebben het al gehad over het nummer 1 principe bij thematische verbindingen, dat er een overeenkomst is tussen bepaalde mensen. The number two reason is so that we see something that we would not have seen apart from the connection. En de tweede reden is dat wij iets zullen gaan ontdekken wat we niet zouden hebben gezien als we die thematische verbinding niet hadden gelegd. So here we go. Dus daar gaan we. The Shunammite woman's son is clearly equal to Isaac. De zoon van de Sunamitische vrouw is duidelijk gelijk aan Isaac. We're trying to understand how to interpret the binding of Isaac. We proberen te begrijpen hoe we de binding van Isaac moeten zien. Adonai is showing us how to interpret the story of the binding of Isaac. En Adonai laat ons zien hoe we het verhaal van de binding van Isaac moeten begrijpen. It's as if he's saying, Het is net alsof hij zegt, if you want to understand what the binding of Isaac is all about, als jij wil begrijpen waar het verhaal van de binding van Isaac over gaat, then you go read the story about the Shunammite woman's son. dan moet je het verhaal over de zoon van een Sunamitische vrouw hebben gelezen. And he does that by giving us all these connections. En dat doet hij door ons al deze verbindingen te geven. If we want to know the proper interpretation of the binding of Isaac, Als we de juiste begrip willen krijgen van de binding van Isaac, we only need to look to the story of the Haftarah. dan hoeven we alleen maar het verhaal in de Haftarah te lezen. So Adonai's interpretation of the binding of Isaac Dus de interpretatie van de Adonai, van het verhaal van de binding van Isaac, is that it is the story of the death and resurrection of an only beloved son. dat verhaal gaat er dus om dat een hele geliefde zoon weer opstaat uit de dood. Remember the Shunammite woman's son, that was her only son. Want weet je nog, de zoon van een Sunamitische vrouw, het was haar enige zoon. Isaac has been equated to the Shunammite woman's son. En Isaac, die heeft verbinding met de zoon van een Sunamitische vrouw. And the Shunammite woman's son literally undergoes death and resurrection. En de zoon van een Sunamitische vrouw, die ondergaat letterlijk de dood en opstanding. And this is how Adonai teaches us the significance of the binding of Isaac. En zo laat Adonai ons zien hoe belangrijk dit verhaal van de binding van Isaac is. How many of you see it now? Hoeveel van u ziet Okay. het nu? How many of you see it now? Put your hands up, okay? Graag de Alright. handen in de lucht. All right. So here it is, because some didn't put their hands up, so still have a few more minutes. Okay? Hold on. Ik heb nog een paar minuten voordat we gaan stoppen. The Shunammite woman's son literally dies and is resurrected. De zoon van een Sunamitische vrouw sterft letterlijk en wordt opgewekt. Isaac didn't die. He didn't die and he was not resurrected. En Isaac, die stierf niet en hij werd niet opgewekt. But Adonai has connected the Shunammite woman's son to Isaac. En toch heeft Adonai een verbinding gelegd tussen de zoon van een Sunamitische vrouw en Isaac. It's Adonai's way of saying, look to the Shunammite woman's son to understand what happened to Isaac. Daarmee wil hij laten zien, kijk naar de zoon van een Sunamitische vrouw om te begrijpen wat er met Isaac gebeurt. So Isaac did not die and resurrect, Dus Isaac stierf niet, hij werd niet opgewekt. but it is as if he died and resurrected. Maar het was wel net alsof hij werkelijk stierf en ook weer uit de dood terugkwam. And we learn that from what happened to the Shunammite woman's son. En dat leren we dus uit het verhaal van de zoon van de Sunamitische vrouw. So what I want to suggest to you Dus wat ik jullie wil voorleggen, is that the Midrashim, which speak of Isaac dying and resurrecting, is dat de Midrashim, die dus ons vertellen over dat Isaac sterft en ook weer opstaat. what was I thinking? I started looking at this slide. Let me start over. I confused Hij myself. heeft zichzelf een beetje in de waan gemaakt, dus hij begint Let's weer just read opnieuw. this. The binding of Isaac and its interpretation
de binding van Isaac en de begrip daarvan. based on the obvious Holy Spirit inspired connections En dat is dus gebaseerd op de duidelijke verbindingen die er in die verhalen zijn. Die zijn geïnspireerd door de Heilige Geest. to the story of the woman of Shunem En die een verbinding hebben met het verhaal van de vrouw uit Sunem. is the greatest proof Dat is het grootste bewijs that in the story of the binding of Isaac, dat in het verhaal van de binding van Isaac we are supposed to understand we zouden moeten kunnen begrijpen that it is as if Isaac, dat het net al is alsof Isaac, the only beloved son of his father, de enige geliefde zoon van zijn vader, died and was resurrected. of hij werkelijk was gestorven en weer opgestaan was. Hopefully you see that. How many people see that now? Zien jullie het? Okay, right. So you see, now we understand where the rabbis got this idea Dus nu begrijpen we hoe de rabbijnen erbij zijn gekomen. that Isaac died and was resurrected. Dat Isaac stierf en weer werd opgewekt. Now there are numerous midrashim about Isaac's death and resurrection. En zo zijn er talrijke midrashim over de dood en opstanding van Isaac. And they had to have gotten those ideas from somewhere. En ze moeten op de een of andere manier aan dat idee zijn gekomen. And so all I'm suggesting is that the Haftarah reading Dus ik veronderstel dat de Haftarah-lezing for Parashat Vayera voor de Parasha Vayera is an obvious source for such a notion. voor een duidelijke bron is voor een dergelijke uitleg. And so again, even though the rabbis may not have seen the sign of the Messiah as I teach it, Dus nogmaals, ook al hebben de rabbijnen misschien het teken van de Messias niet gezien zoals ik dat heb onderwezen. although they may have seen that also, En misschien hebben ze het wel gezien. they through the Haftarah reading for Parashat Vayera, Door middel van de Haftarah-lezing van Vayera. they clearly have evidence to support that notion. Dan hebben ze zeker bewijs om die uitleg, om daar ook een uitleg aan te geven.